2, 1, 2. Goedemorgen, hij doet het. Nieuw batterijken en dan werkt het super. Welkom op deze stamboekkeuring. Met heel veel paarden, dus we gaan snel aan de slag. We hebben er wel 42, een paar vulletjes afgemeld, maar dat wil zeggen een hele dag keuren. Veel driejarigen, dus dat is straks ook een hele mooie rubriek. En ik zie dat de jury al op zijn plek staat. Dus ik zou zeggen, kom met die veulens naar de baan, dan kunnen we lekker beginnen. Het is bijna 9 uur op een minuutje na, geloof ik. Dus dan kunnen we direct beginnen. En nou, we gaan op volgorde. We hebben de boekjes of een mailtje gekregen waarin we gaan keuren. Dus als u op volgorde de baan in wil komen, maar met de veulens geldt het natuurlijk, kom in ieder geval naar de baan. En wie het eerst komt, die het eerst maalt in deze. Heel veel succes. Geeft u even op bij de ringmeesters, die staan ook klaar. En ik wens u heel veel succes vandaag. Prachtige dag. We hebben staan twijfelen, moeten we binnen buiten. Maar volgens mij begint de zon er bijna door te komen. Dus dan hebben we het goed gekozen. Dan hoop ik maar dat het zo blijft. En de baan is verder perfect. Dus succes. Komt u naar de baan met uw veulens. En we beginnen met Henk Veulens.
eerste zullen de beste zijn, zeggen ze ooit. Dus schroom niet om met uw hengstveulens hier naar de baan te komen, want de jury staat te wachten en we hebben er nog zat te gaan. Dus we zien jullie heel snel hier in de ring. Graag.
Goedemorgen, welkom op de stamboekkeuring hier in Bokstel. We beginnen vandaag met de hengstveulens. Mijn collega vandaag is Piet Bergsma. Als eerste de uitslag van veulen nummer 2. Een veulen geboren op 8 mei. Heel goed ontwikkeld, lang gelijnd veulen met veel lengte in het voorbeen. Ook een mooi front met een lange hals. Is voldoende in de bovenlijn. Is hellend in het kruis. Het beenwerk is hard, is iets gehoekt in het achterbeen. De stap is voldoende taktmatig. En in de draf draaft hij met een opwaartse houding. Veel buiging in het achterbeen. Kan ook schakelen. Dit veulen krijgt een eerste premie. The result of number 2, he gets a first premium. Maar u hebt het al gehoord. Het eerste premietje voor Albert de Bie. Met een Mathies. Proficiat. En ik zei net al, de eerste zullen de beste zijn. Dus dat is misschien wel wat toeval, maar het klopt wel. Dus ik zou zeggen, kom met uw paarden naar de ring, want er wordt super gekeurd, blijkt.
De uitslag van nummer 7, geboren op 30 juni. Een hele luxe moderne veulen met veel front. Is voldoende in de bovenlijn, heeft heel veel lengte in het kruis. In het beenwerk is hij voldoende droog, maar is iets rechtgesteld in het achterbeen. Is ook iets stijl gecoat. De stap is voldoende taktmatig, maar zou iets ruimere pas mogen laten zien. Hetzelfde zien we eigenlijk wat terug in de draf. Een draf met veel houding, ook voldoende souplesse, maar zou iets krachtiger in het achterbeen door mogen treden, maar wel voldoende taktmatig. Dit veulen krijgt een tweede premie. The result of number 7, he gets a second premium. Zou het niet? Nee. Dit gaat vandaag niet snel, als hij niet van 3 uur klaar. Nee, gewoon dat duurt toch daar weg. Ja, naartoe de hele dag.
De uitslag van nummer 4. Veulen geboren op 21 juni. Een veulen die iets rijker in zijn rasuitstraling mag zijn. Die wat halslengte mist. Een veulen wat ook in de bouw erg driedelig aandoet. In de bovenlijn geslotener mag zijn met een hellend kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. In de stap mist dit veulen zo nu en dan de takt. De draf is wel taktmatig, maar zou krachtiger mogen zijn. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie. The result of number 4, she gets a third premium.
Volgt hier de uitslag van nummer 6, Veulen, geboren op 29 juni. Veulen die voldoende ontwikkeld is en ook voldoende qua rasuitstraling is. Wel veel front heeft, maar iets een onderhals. In de bovenlijn zou dit veulen geslotener mogen zijn. Met name het lendengedeelte is zwak, heeft ook een vrij hoog kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap toont hij voldoende ruimte, maar is iets afwijkend in zijn bewegingsafloop in het voorbeen. In draf waardeert dit veulen zich wel op, laat een opwaartse draf zien met voldoende souplesse. En vanwege deze correcte draf krijgt dit veulen nog een derde premie. Nog even een opmerking. We zijn wel bezig met veulenkeuring. Maar het is wel de bedoeling dat de merrie ook in een netjese conditie voor wordt gesteld op de keuringen. Number 6 gets a third premium.
Veulen die iets rijker in zijn rasuitstraling kan. Ook iets verticaler in de hals. Ook iets meer lengte in de hals mogen hebben. Veulen doet in de bouw iets driedelig aan. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Is iets gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij toch een vrij korte stap zien. Ook iets gehaast. Zou het voorbeen wat ruimer mogen wegzetten. Hetzelfde beeld zien we wat terug in de draf. Veulen maakt wel voldoende houding, maar zou iets krachtiger mogen doortreden in het achterbeen. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie. Result of number 3, she gets a third premium.
uitslag van veulen nummer 8. Geboren op 28 juli. Een heel jong veulen, een goed ontwikkeld veulen met heel luxe rasuitstraling. Modern gebouwd met heel veel voorbeenlengte. Ook een verticale hals. Veulen met een hele goede schouderligging. Ook een voldoende bovenlijn. Het beenwerk is droog en lang gecoat. In de draf maakt hij veel houding, laat veel souplesse zien, ook met een voldoende achterbeengebruik. In stap is hij daarentegen erg kort, dus zou hij het voorbeen ruimer weg moeten zetten. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. Ja, met de hand af. Ja, dankjewel. Gelukkig regent het niet. The result of number 8, he gets a second premium.
De uitslag van nummer 17. Dit is het eerste merrieveulen van deze dag. Een veulen met veel rasuitstraling, veel lengte in de hals. Met een iets neerwaartse bouw, maar wel een hele goede schouderlering. Voldoende in de bovenlijn, ook veel lengte in het kruis. Veulen heeft droog beenwerk, is lang gekoot. In de stap is hij iets kort, zou iets kordater ook mogen doorstappen. Het voorbeen iets meer wegzetten. In draf maakt hij een goede houding, laat ook veel souplesse zien in draf. Met een voldoende buiging in het achterbeen. Dit veulen krijgt een tweede premie. The result of number 17, it's the first filly. She gets a second premium.
De uitslag van nummer 14, een veulen met voldoende rasuitstraling, edel in het hoofd. Een veulen die heel sterk gebouwd is, met een verticale hals, een hele sterke bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is hard en droog, ook lang gekoot, iets gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij een takmatige stap zien met voldoende ruimte voor. Is iets Frans in de bewegingsafloop in het voorbeen. In de draf laat hij een draf zien met voldoende ruime pas en ook een goede buiging in het achterbeen. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. The result of number 14, she gets a second premium.
De uitslag van veulen nummer 10. Een veulen die voldoende is in zijn rasuitstraling. Een hele lang gelijnd veulen die ook iets gerekt aandoet. Wel een veulen met veel lengte in het voorbeen. Ook veel halslengte, maar zou iets meer kap ook op de hals mogen hebben. Veulen met een goede bovenlijn. Iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In de stap is hij iets kort, zou iets krachtiger mogen doorstappen ook. In de draf laat hij voldoende souplesse zien, ook voldoende buiging in het achterbeen. Maar zou het achterbeen iets verder onder de massa mogen plaatsen. Dit veulen krijgt een tweede premie. The result of number 10, she gets a second premium.
Uitslag van nummer 15. Goed ontwikkeld veulen met veel rasuitstraling, veel front. Heeft een goede sterke bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In een stap laat hij een takmatige stap zien, maar zou iets ruimere pas mogen maken. In draf maakt hij een goede houding, maar zou ook iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. The result of number 15, she gets a second premium.
De uitslag van veulen nummer 5. Veulen met voldoende ontwikkeling, ook een goede rasuitstraling, edel in het hoofd. Is iets naar voren gebouwd, mist ook iets de voorbeenlengte. Veulen is erger gezonken in de bovenlijn. Heeft heel fijn en droog beenwerk. In de stap laat hij voldoende ruimte en voldoende tact zien. Hetzelfde beeld zien we in draf ook terug. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. The result of number 5, he gets a second premium.
Veulen nummer 16, geboren 9 juni. Veulen dat voldoende ontwikkeld is. Ook goed in het rastype staat met een verticale hals. Lichte hoofd-halsaansluiting. Veulen heeft een correcte schouderligging, maar zou in de rug toch sterker mogen zijn. Heeft wel voldoende lengte in het kruis. Beenwerk is van goede kwaliteit, ook lang gekoot. In de stap laat hij een voldoende tact zien, maar zou iets krachtiger mogen doorstappen. In draf zou hij iets opwaartser mogen lopen, ook iets meer achterbeengebruik mogen laten zien. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. The result of number 16, she gets a second premium.
De uitslag van nummer 13. Een goed ontwikkeld grootramige veulen met veel front. Ook een voldoende gesloten bovenlijn, veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, maar iets gehoekt in het achterbeen. Veulen laten een takmatige stap zien met voldoende ruimte. In de draf zien we ook voldoende ruimte en voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets opwaartser mogen draven. Dit veulen krijgt een tweede premie. Number 13, she gets a second premium.
Uitslag van nummer 20. Een veulen met een goede rasuitstraling, veel lengte in de hals. Een veulen wat in zijn bouw wel iets opwaartser gebouwd kan zijn. Ook iets geslotener mag zijn over de rug. In het beenwerk heeft hij voldoende kwaliteit. Is toch iets gehoekt in het achterbeen. Ook de stand in het achterbeen mag correcter. De stap is takmatig met voldoende ruimte. In draf heeft dit veulen voldoende ruimte in de pas, maar mist daarbij nog wat de kracht. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie. The result of number 20, she gets a third premium.
De uitslag van nummer 18. Een veulen met voldoende rasuitstraling die iets edeler in het hoofd kan. Wel een verticale hals, maar ook iets lichter in de hoofd-halsaansluiting mag. In de bovenlijn is hij voldoende, maar zou op de rug graag toch iets sterker willen zien. Het beenwerk zou meer kwaliteit mogen hebben. In stap is hij erg kort, zou ook takmatiger door mogen stappen. In draf maakt hij voldoende ruimte, maar mist ook hierin zo nu en dan de takt. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie. The result of number 18, she gets a third premium. Het laatste veulen is in de baan bekeurd te worden. En dat betekent dat we dadelijk verder kunnen gaan met de driejarige. Graag de driejarige eerst meten voordat ze naar de vooropstelling gaan. Dus graag voorbrengers de driejarige kunnen naar de meetplaats. En we om 11 uur in de baan verwacht.
De uitslag van nummer 12, het laatste veulen van vandaag. Goed ontwikkelde veulen die iets neerwaarts gebouwd is. Wel voldoende halslengte heeft, iets stijl in de schouder. Mag in de bovenlijn met name op het lendengedeelte iets meer gesloten zijn. Heeft wel een lang kruis. In de stap laat hij een ruime en takmatige stap zien. Het beenwerk is correct gesteld en ook van goede kwaliteit. In draf laat dit veulen wel voldoende ruimte en voldoende zweefmoment zien. Maar zou het achterbeen iets directer onder de massa mogen plaatsen. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. The result of number 12, the last foal of this morning. She gets a second premium. Die nu mag je dan blijven zitten, denk ik. Want hij moet schuin komen staan. Ik denk dat hij door moet blijven zitten. Maar dat pootjes moet dan in ieder geval even zetten. Pootjes moet weg. En de camera moet weg.
3B ook gemeten worden. Dus indien mogelijk, ga alvast daar laten meten. Voor rubriek 3B. Die rubriek is nu ingepland op kwart voor 11. Sorry, kwart voor 12.
Uitslag van nummer 22. Een 10-jarige merrie met een schofthoogte van 1,61 meter. Een merrie die iets naar voren gebouwd is. Ook de luxe rasuitstraling iets mist. Wel voldoende lengte in de hals heeft, maar een erg horizontale hals. Merrie is iets driedelig in de bouw, mist daarbij ook toch wat de voorbeenlengte. Is in de bovenlijn voldoende, zou iets minder hellend in het kruis mogen zijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit, ook verder correct gesteld. In de stappen laat hij voldoende ruimte zien. Zou het voorbeen nog iets ruimer mogen wegzetten. Is in de bewegingsafloop voor correct. In draf draaft deze merrie erg op de voorhand. Loopt in een iets te hoog ritme. Zou ik de pas iets beter mogen afmaken. Ook iets krachtiger door mogen treden in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Ja, geen premie. The result of number 22 is accepted in the startbook without a premium. Soms kijken jullie dan. Misschien
De uitslag van nummer 23, een grootramige merrie die iets opwaartser kan zijn in de bouw. Met een voldoende rasuitstraling, maar wel iets edeler in het hoofdkant. Maar een lange verticale hals heeft, dus iets stijl in de schouder. En voldoende gesloten in de bovenlijn. Heeft ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is correct en droog. In de draf maakt deze merrie voldoende ruimte. Zou iets krachtiger in het achterbeen mogen aantreden. Ook iets meer ruggebruik mogen laten zien. De stap is vandaag helaas de beperking voor een premie. En de stap is hier kort lang. Zou meer tak mogen laten zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 23, she's accepted in the start book without a premium.
De uitslag van nummer 24, een 7-jarige merrie met een schofthoogte van 1,62 meter. Merrie met heel veel rasuitstraling, voldoende edel in het hoofd, veel behang. Ook veel lengte in de hals. Een merrie die horizontaal gebouwd is met een sterke bovenlijn, wel erg hellend in het kruis is. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is iets weekgekoot voor en iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is voldoende ruim, ook voldoende door het lichaam gestapt. In de draf daarentegen blijft de merrie erg op de voorhand lopen. Heeft heel weinig lichaamsgebruik en is net voldoende in de takt. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 24, she's accepted in the startbook without a premium.
Nummer 25, de laatste merrie van deze groep. Een 6-jarige merrie met een schofthoogte van 1,63 meter. Een hele grootramige merrie met een hele royale voorhand die wel iets vroegrijp aandoet. Ook iets meer lengte in het voorbeen zou kunnen hebben. Wel een merrie met veel lengte in de hals, ook een hele verticale hals. Merrie met een goede schouderligging, maar zou in de rug iets sterker mogen zijn. Is erg hellend in het kruis. Het beenwerk is droog, ook heeft royale hoeven, is iets sabelbeniger in het achterbeen. In de stap laat hij veel ruimte zien, heeft ook voldoende buiging in het achterbeen. In de draf is hij voldoende takmatig, loopt wel iets op de voorhand met een iets hoger ritme. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Number 25, it's the last horse in this group. She's accepted in the start book with a 3rd premium.
Nummer 27, een 6-jarige merrie met een schofthoogte van 1,66 meter. Een merrie die in zijn rasuitstraling wel iets edeler kan. Ook iets edeler in het hoofd mag. Wat neklengte mist. Wel voldoende verticaal in de hals is. Is in de bovenlijn erg sterk. Heeft een extreem hellend kruis. Het beenwerk zou toch ook meer kwaliteit mogen uitstralen. Heeft wel royale hoeven. In de stap zet hij het voorbeen ruim weg. Dus is een voorbeenafloop correct. Maar zou in het achterbeen actiever en takmatiger mogen aantreden. In draf, deze merrie draaft erg op de voorhand, mist daarbij ook het ruggebruik. Zou ook in de draf meer tact en regelmaat mogen laten zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 27 is accepted in the startbook without a premium. Thuis aan het werk of altijd onderweg. Ik ben altijd bezig en daar kom je er niet aan toe. Ja, mooi hoor, als je dat gewoon een beetje paarden ziet en die hebben van die spieren op die billen en dat golft vanaf dat hele lijf, weet je dan, mooi. Kijk aan. Zo. Wat is Oh het? jeetje. Even kijken. Kus jij het ook? Als je er eentje over hebt. Ja, over heb ik nooit nog een dag over bij. Maar ik ben niet, even kijken wat ik zou. Eentje moet ik met alle 3 een wortelbroodje en een broodje kroket. Ja? Helemaal goed. Eén broodje kroket. Neem ik er eentje mee voor de fotografen. Hier hoef ik niet. Ja, jij pakt hier ook één. Ja? Kijk, dat is wel in de hoek voor die koffie. Stamboek, stamboek. Zonder premie. Stamboek zonder premie. Ja, oké, is nu wel waar.
Alvast een Ja, we wortelbroodje. krijgen wespen, jongens. Ik heb er al 1 dood. Ja, dat is wel tweede. De uitslag van nummer 28, een 5-jarige merrie met een schofthoogte van 1,62 meter. Is een voldoende langgelijnde merrie die iets voorbeenlengte mist. Zou ook iets rijker in de rasuitstraling mogen zijn. Heeft iets weinig behang. Zou iets edeler in het hoofd mogen zijn. Heeft een hele horizontale hals. Voldoende lengte in de schouder. Ook een goede bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is heel fijn en van voldoende kwaliteit. Is iets kort gekoot in het voorbeen. In de stap is hij erg gehaast, maakt eigenlijk zijn pas niet af. Is ook toontredend in de bewegingsafloop voor. In draf laat hij een voldoende tact zien, maar is erg neerwaarts in de draf. Zou ook meer lichaamsgebruik mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of 28 is accepted in the startbook without a premium. Helemaal niks.
hier bij de uitslag van nummer 30. Een 5-jarige langgelijnde merrie met een schofthoogte van 1,63 meter. Een merrie met voldoende jeugduitstraling, ook voldoende rasuitstraling met een edelhoofd, veel behang. Heeft veel lengte in de hals, maar wel een iets horizontale hals. In de schouder heeft hij voldoende lengte, maar zou iets schuiner gesteld mogen zijn. Is voldoende gesloten in de bovenlijn, wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou meer kwaliteit kunnen hebben. Is ook erg hol in het voorbeen. In de stap laat hij een ruime en taktmatige stap zien. In de draf laat hij wel ruimte zien, maar mist hij zo nu en dan de takt. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Number 30 is accepted in the startbook without a premium. Nou ja, dit is eigenlijk de enige die. Volgt hier bij de uitslag van de enige merrie die terugkomt in deze rubriek, is nummer 29. Een 5-jarige merrie met een schofthoogte van 1,60 meter. Die voldoende in het rastype staat. Die in de bouw wel iets opwaartser gebouwd mag zijn. Ook wat voorbeenlengte mist. Is iets stijl in de schouder. Heeft een voldoende gesloten bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Dit is een merrie met een hele ruime en taktmatige stap. In de draf zou die wat meer oprichting mogen tonen. Heeft wel voldoende ruimte en voldoende buiging in het achterbeen. Maar zou het achterbeen ook directer onder de massa mogen plaatsen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Mede vanwege de goede stap. Number 29 is accepted in the startbook with a 3rd premium.
Valt hier de uitslag van deze rubriek. Dan mag nummer 35 hier opstellen. Merrie met voldoende rasuitstraling, edel hoofd, verticaal in de hals. Merrie zou die qua bouw iets voorbeenlengte mist, zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Het wel een voldoende bovenlijn, zou in de rug iets sterker mogen zijn. Het kruis is hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is wel iets gehoekt in het achterbeen. In de draf draaft deze merrie erg op de voorhand, mist daarbij ook nog de balans en het doortredende achterbeen. In stap zien we een ruime en actieve stap. En vanwege deze ruime en actieve stap wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek nog met een 3e premie. Ja, moet Piet even doen. Dan op de 3e plek in deze rubriek nummer 31. Een hele grootramige, langgelijnde merrie die in de bouw iets gerekt is. Die iets meer rasuitstraling kan hebben en ook wat edeler in het hoofd kan. Wel een hele lichte hoofd-halsaansluiting heeft. Is sterk in de bovenlijn, met name op het ruggedeelte. Is erg hellend in het kruis. Het achterbeen is lang en gehoekt, wel van goede kwaliteit. De stap is voldoende takmatig en de draf is voldoende ruim met voldoende achterbeengebruik, maar zou meer ruggebruik mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan als tweede geplaatst nummer 33. Langgelijnde, iets gerekte merrie die voldoende jeugduitstraling heeft. Die iets edeler in het hoofd kan, wel voldoende halslengte heeft. Ook een goede bovenlijn heeft. Heeft fijn en droog beenwerk met royale hoeven. Is in het achterbeen iets week gekoot. In draf laat de merrie voldoende ruimte zien. Ook een voldoende achterbeengebruik. Wat opvalt aan deze merrie is de ruime en actieve stap. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 32. Merrie met een edele rasuitstraling, ook nog een hele jeugdige merrie. Heeft een edel hoofd, voldoende behang. Heeft een lange hals, heeft een goede bovenlijn, is iets sterk op de lendenen. Heeft fijn beenwerk van goede kwaliteit, ook royale hoeven. Deze merrie laat een ruime en actieve stap zien met een goed actief achterbeen. In draf draaft deze merrie nog iets op de voorhand en mist wat ruggebruik. Maar ook voor deze merrie vanwege de goede stap een opname in het stamboek en een sterverklaring met een 2e premie. Eigenaren gefeliciteerd. Applaus, applaus, applaus. The result of this category 3C, number 31 is accepted in the start book without a premium. Number 32 is accepted in the start book and declared star with the 2nd premium. Number 33 is accepted in the start book, also declared star with a 2nd premium. Number 34 is not accepted in the start book. Number 35 is accepted in the start book with a 3rd premium. And number 36 is not accepted in the start book. Nou pakt hij het in de draf ook nog wel.
nummer 37, een 9-jarige merrie met een schofthoogte van 1,65 meter. Merrie met voldoende rasuitstraling die iets naar voren gebouwd is, ook iets de voorbenlengte mist. Heeft een erg kort en hellend kruis. Heeft royale hoeven, maar zou in het beenwerk iets droger kunnen. In de stap is hij vrij kort en gehaast. Zou meer lichaamsgebruik mogen tonen in de stap. En op dit moment is de draf, mist de draf de tact en de regelmaat. Dus geen premie voor deze merrie vandaag. Hij is al opgenomen. Rustig, Demi. Rustig.
Dan durf je met mij bij de auto te zitten. En dan krijg je absoluut niet hoe je de paarden op de grond staat, want dan... Het is heel leuk als je een kutkeuring hebt gehad en je moet van Friesland naar 2,5 uur lang. Ja, ik heb het van mij nog een beetje aan het keuken gekocht, dus niet wat ik wil. Ja, of kijk je. Jij moet er weer doen. Iemand of... Maar alles hebben we niks. Of thuis is het genoeg. Maar nee, want het is eigenlijk een merk op die lijn. Nee, Hij heeft ook nooit wat. Ja, dat doen we wel. Ik ben er niet zo thuis.
mannen daar.
De uitslag van nummer 41 is een 4-jarige stamboekmerrie die voldoende lang gelijnd is. Die wel iets rijker in het front mag zijn. Ook iets edelheid in het hoofd mist. Een merrie die qua voorbeenlengte voldoende is. Ook een goede sterke bovenlijn heeft en een voldoende lengte in het kruis. In beenwerk zouden we liever iets meer kwaliteit zien. Dus ook iets recht in het achterbeen. De stap is erg kort. Zou meer buiging in het spronggewricht moeten laten zien. En ook meer lichaamsgebruik mogen tonen in de stap. In draf heeft ze wel voldoende ruimte, maar mist daarbij iets buiging in het achterbeen. Zou ook iets meer in balans mogen blijven draven. Deze merrie krijgt vandaag geen premie. The result of number 41, she gets no premium today. Volgt hier de uitslag van de categorie stamboekmerries voor graadverhoging. Op de derde plek is geplaatst nummer 40. Een 4-jarige merrie van 1,65 meter. Die voldoende ras heeft, maar wel iets vroegrijp aandoet. Dus zou in bouw ook iets opwaartser mogen zijn. Mist daarbij ook iets de voorbeenlengte. Wel voldoende lengte in de hals, ook voldoende behang. En de rug zouden hem graag iets sterker willen zien. Heeft royale hoeven, zou in het beenwerk meer kwaliteit mogen tonen. Is ook erg gehoekt in het achterbeen. In de stap laat hij voldoende ruimte zien, maar zou iets actiever door mogen treden. Is ook toontredend in zijn bewegingsafloop voor. In draf laat hij voldoende ruimte zien, maar zou ook iets actiever door mogen treden in het achterbeen. Deze merrie heeft een HBFP-test gelopen met een 7,5 voor de stap en een 7,5 voor de draf. Een 7 voor de stap en een 7,5 voor de draf. En vanwege deze goede ABFP-test krijgt deze merrie vandaag nog een derde premie.
Voor een hogere primering moet het beenwerk meer kwaliteit tonen. Als tweede geplaatst in deze rubriek nummer 39. Merrie met een schofthoogte van 1,63 meter. Merrie met een hele edele rasuitstraling, met edelhoofd, verticale hals. Zou misschien iets meer neklengte mogen tonen. Merrie met een goede voorbeenlengte, ook een goede schouderligging. Voldoende bovenlijn is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is correct gesteld in het achterbeen en voldoende droog. Merrie draaft iets met een hoog ritme, wel voldoende buiging in het achterbeen, maar zou iets meer balans mogen tonen. In de stap daarentegen stapt deze Merrie heel ruim met voldoende tact, ook een goede buiging in het achterbeen. En mede vanwege deze goede stap wordt deze Merrie vandaag ster verklaard met een tweede premie. En op kop geplaatst nummer 38, een 7-jarige Merrie die voldoende in het rastype staat. Een lichte hoofd-halsaansluiting heeft, voldoende lange hals. Is iets stijl in de schouder, heeft voor de leeftijd een correcte bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is iets gehoekt in het achterbeen. Merrie laat een erg ruime en taktmatige stap zien. In draf heeft ze voldoende buiging in het achterbeen en plaatst het achterbeen voldoende onder de massa. Ook deze Merrie heeft een IBOP-test gelopen met een 7 voor de stap en een 7 voor de draf. Deze Merrie wordt vandaag ook ster verklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. The result of this category, number 37, has no premium. Number 38 is declared star with a second premium. Number 39 is also declared star with a second premium. Number 40 has a third premium, and number 41 has no premium.
De uitslag van nummer 43, een 3-jarige ruin. Die wel iets moderner in zijn rasuitstraling kan. Heel klassiek ook in de bouw is. Wel met voldoende behang, ook een voldoende lange hals, maar wel niet zware hals. Die in de bovenlijn toch op de rug sterker moet zijn. Het beenwerk zou meer kwaliteit mogen hebben. Is ook erg sabelbenig in het achterbeen. In de stapt hij met voldoende ruimte en voldoende tact. Is erg Frans in de bewegingsafloop in het voorbeen. In de draf draaft hij met voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen. Maar zou iets meer balans en iets meer lichtvoetigheid mogen tonen. Deze ruim wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Ik heb niet helemaal afgebrand hoor. Sorry? Niet helemaal. Die andere komt terug. Ja, die andere mag terug. Dan hebben we nummer 42 als enige ruin terug in deze rubriek. Een 4-jarige ruin met veel rasuitstraling. Die voldoende edel in het hoofd is. Ook voldoende behang. Heel verticaal in de hals. Is in de bouw iets klassiek. Ook iets neerwaarts gebouwd. Mist daarbij iets de voorbeenlengte. Is voldoende in de bovenlijn. Maar zou iets minder hellend in het kruis mogen zijn. Het beenwerk is voldoende droog, maar ook deze ruin heeft een erg sabelbenig achterbeen. In stap zou die iets ruimere pas mogen laten zien. Het voorbeen ook meer wegzetten. Is wel voldoende taktmatig in de stap, is ook correct in de bewegingsafloop voor. In de draf maakt hij voldoende ruimte, ook voldoende buiging, maar mist erbij nog iets de balans. Deze ruim wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. The result of category number 5. Geldings for start declaration. Number 42 is accepted in the startbook with a 3rd premium, and number 43 is accepted in the startbook without a premium.
Los. Uitstappen. Bitte, ga hierin. Volgt hier de uitslag van nummer 44, een vijfjarige stermerrie die dit jaar een veulen heeft gezoogd. Een moderne, langgelijnde merrie met voldoende jeugduitstraling. Heeft een edel hoofd, voldoende lengte in de hals. Is ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Is voldoende sterk in de bovenlijn, is in het kruis wel erg hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is correct gesteld in het achterbeen. In de stap is hij voldoende ruim en voldoende takmatig, maar zou iets actiever door mogen stappen. Hetzelfde zien we eigenlijk terug in de draf. Heeft wel voldoende ruimte, maar mist daarbij nog wat de balans en het dragende achterbeen. Deze merrie krijgt vandaag geen uitnodiging voor de keuring op 15 oktober. Bij of niet? Daar ook zo'n blauwe lint bij of niet? The result of number 44, she gets no invitation for the central inspection.
hier. De uitslag van de premiekeuring voor kroonmerries. De enige kroonmerrie hier terug is nummer 45. Een 11-jarige merrie die voor de leeftijd nog heel veel duurzaamheid toont. Ook een grootramige, moderne merrie met veel front. Ook een hele lange royale schouder die voor zijn leeftijd nog voldoende is in de bovenlijn. Daarin hebben we ook meegenomen dat er dit jaar toch nog een veulen gezoogd is, ook door deze merrie. Heeft hard en droog beenwerk, is correct gesteld in het achterbeen. De stap is ruim en takmatig. In de draf laat hij een voldoende opwaartse draf zien met een krachtige achterbeengebruik. Deze merrie krijgt vandaag een eerste premie en een uitnodiging voor de keuring op 15 oktober. Eigenaar gefeliciteerd. The result of number 45, she gets a first premium and an invitation. Laatste groep komen. Die moet je dan toch nog een foto maken. Ga jij de eerste premie aan haar of niet? En met een ereronde voor deze mooie kroonmerrie die een uitnodiging kreeg, sluiten we deze fokdag
deze nakeuring af. Een dag die begon met heel veel regen en gelukkig prachtig opgeknapt. En zijn er ook nog een heel aantal paarden in de zon gekeurd. Een beetje wind erop, voor de paarden natuurlijk super fijn. Iedereen bedankt voor zijn inzet, voorbrengers en natuurlijk ook enthousiast publiek. We gaan, dit is het einde van deze dag, dankjewel en tot ziens.